Vandaag ben ik de situatie hier komen bekijken waar het ministerie het heel weekend zal doorwerken met haar afdeling ontwatering openbaar groen verleent ook haar ondersteuning. We zijn met de aannemer hier bezig om de ontwatering van dit gebied ter hand te nemen. We waren dus vorige week en de week daarvoor al bezig. Er zijn kanalen opgehaald en goten opgehaald. Het Kasaba-Ollekanaal is het bekendste hier in de buurt. En het gedeelte richting Sophiaslust zal volgende week verder aangepakt worden. We zijn begonnen bij Sophiaslust richting leiding 10A. Maar voor dit gebied is het heel erg belangrijk omdat het gebied afwatert vanaf de Quattaweg via de derde rijweg deze kant op. Deze kruising, Bad Battistraat, Pina Palmstraat. Het is eigenlijk het laatste punt van dit ontwateringsgebied. En hier hadden we dus, in deze straat hadden de mensen dus heel veel last van water dat bleef staan een aantal dagen. En ja, dus ik ben vandaag eigenlijk ook onze mensen komen ondersteunen die in hun weekend het werk moeten voortzetten. Zodat het afsluiten van deze weg zo kort als mogelijk duurt. We hebben de volle ondersteuning ook van SWM. Zoals je ziet hier achter me wordt er een buis, een hoofddistributielijn, of een 3-duim buis krijgt een bypass. Zodat onze HDPE-duiker die daar zo ligt, straks onder de weg door kan lopen. En dus deze twee gebieden, Matonshoop en Villa Park Uitvlucht 2 en Intervast project kan verbinden met elkaar. Zodat het water in de afvoergoten beter gaat stromen. En dit is eigenlijk een deel van ons ontwateringsactieplan deze maand. We zijn dus, zoals u weet, hebben we al overleg gepleegd met de DC's. En dit was een van de zaken die dus door de DC Zuidwest was gevraagd. Het stromingsgebied tussen leiding 10A, 11A en het Kasaba-Ollekanaal. En de mensen, de experts van onze afdelingen, die hebben dus een aantal jobs geïdentificeerd die dus uitgevoerd moeten worden om de afwatering in dit gebied te verbeteren. We zijn hier begonnen, als ik het goed heb, 3 april 2018 om de mensen te helpen met het ontwateringsprobleem hier. De DC van Zuidwest, DC Ramai, die had het verzoek gedaan om hier te beginnen omdat de mensen van Motten zo dagen onder water zaten. We hebben toen, ik heb toen samen met mijn team, zijn we hier gekomen in het project. We hebben eerst de lozingen opgehaald om te kijken als we misschien daar al wat aan die ontwateringssysteem zouden kunnen doen. Maar later bleek dat dat niet het grootste probleem was. We hebben aan de Menkenbergstraat woensdag, jongsleden 11 april, ook een bypass moeten plaatsen. Zodat het water van dit project, dus veel uitvlucht, Villa Park 2, zijn doorstroming kan krijgen naar het andere project toe en dan verder naar het kanaal toe. Alleen maar om de mensen van dit project te helpen met het ontwateringssysteem. We zijn vandaag bezig. We werken trouwens elke dag van maandag tot zondag. We hebben geen rustdagen. We zijn vandaag bezig hier aan de Bad Battistraat, hoek Pina Palmstraat, omdat er hier duikers geplaatst waren. Van rond 50 naar rond 30. Dus ze hebben rond 30 duikers geplaatst in rond 50. En er was een verzakking hier die men gewoon dicht heeft gegooid. Het was niet verholpen geworden, het is dicht gegooid. Dus u kunt begrijpen dat het water van dit gebied zijn doorstroom niet kreeg naar het gebied daar. Wat hebben wij toen gedaan na onderzoek? Hebben we besloten om die duikers te vervangen. Om ook een bypass te plaatsen, zodat het, om de mensen te verhelpen met het wateroverlast. Dus we hopen, als we dit gedaan hebben, we hopen niet, dan denk ik dat het grootste probleem hier in het project, omgeving Villa Uitvlucht, Villa Park 2, Mottenshoop, dat dit probleem verholpen is. Ergens in de komende week beginnen we ook op de Sophiaslust, omdat er daar ook een groot probleem speelt wat ontwaterings betreft. Dus we gaan ook daar bezig zijn om te kijken als er ergens een bypass of zo geplaatst moet worden, zijn we ook bereid dat te doen. Maar ons ministerie werkt. We doen ons best. We werken voor de samenleving. Dus we hebben eigenlijk geen rustdag. We werken gewoon door van maandag tot zondag.